Eigenaar lost schoten in de lucht. Dat gebeurde gisteravond. Toen kreeg de politie een melding van een schietincident bij een horecagelegenheid aan Passeata aan de Santa Rosaweg. Politie ging er naartoe en er bleek dat de man in een pick-up truck zat en al geruime tijd harde muziek afspeelde. Hij was meerdere keren aangesproken met het verzoek het volume te verlagen, maar dat zou hij pas doen zodra de wedstrijd Curaçao-Ivoorkust beginnen. Maar toen de wedstrijd eenmaal begon, bleef de situatie ongewijzigd. Een medewerker van de horecagelegenheid sprak de man daarop aan. Daar ontstond een woordenwisseling en die ruzie liep zo hoog op dat ook de eigenaar van de zaak werd mishandeld. Die trok toen zijn vuurwapen en loste waarschuwingsschoten in de lucht. De politie controleerde de wapenvergunning van de eigenaar en vervolgens kreeg hij de opdracht zijn zaak te sluiten. Het is daar een drukke, populaire horecagelegenheid, maar het liep dus uit de hand tijdens het kijken van het voetbal. Jammer dat dat gebeurd is. Er gingen allemaal verhalen rond over schietpartijen.